We zijn aangekomen bij de halte Lukaheidet. Als ziet hij het bord. En voor hand u hij in Kerkhof de 36e aflevering van Beleef Kerkhof Televisie. Vooral u een hoofdlosse zie van wat in de Lukaheidet die Jedderingen wel kennen, maar ook waarom niet. Wat zich toch al nu aanspeelt. Natuurlijk gaan we andere gasten, zoals Saskia de Vries, Jacques Schilder, Ron Moors vertellen eens over de wegmaat in Egerzer. Van Henk Gering en Jo Jansen over 40 jaar popmuziek in Kerkhof en de stichting Popmuziek Kerkhof. Van Huub Biermans en Dianne Habets over de monumenten maand september. De Janse Mond in september kinderen in Kerkhof amuseren. Twee topsporters, hele jonge Kerkhofse topsporters. Jip Frank en Wouter, toen zij wielertalenten, die is komen vertellen wie dat nu zo is, wanneer ze tussen de 17, 18, 19, 20 jaar is en het is topsporter. Voorhand Wilma Gerards en Rosanna Beatrice van de Lukaheidet Kliniek, die is alles vertellen over wat hij passeert. En voor beginnen direct met de Jo Spouwbeek. Die vertelt dus als voorzitter van de Harmonie Philomena van Chevet met de Koninklijke Harmonie Sint Philomena. Wie dat je dit jaar met het 125-jarig bestaansfeest. Ja, nou ja, met dat alles, Junfos, deze middag. Amuseren, welkom bij de 36e keer Beleef Kerkhof Televisie. Voor de Klankstad Kerkhof, ook gewoon een schön onderwerp in deze Beleef Kerkhof Televisie. En dat doen we omdat dit jaar de Koninklijke Harmonie Sint Philomena uit Kerkhof, Chevet met 125 jaar besteedt. Nou, dat is een reden om fest te vieren. Daarom is Aschhoven Jo Spouwbeek is voorzitter van de Harmonie. Ik moet even zeggen Jo Spouwbeek. Ja, dat stemt. Met eng. En Huub Biermans, voorzitter van het jubileumcomité. Precies. Nou, dat betekent dat we de richtige lui aan dus gaan eens vertellen over de geschichte natuurlijk, een klein beetje, maar ook van wie heet dat festival hier. Want dat begint al erg vlot. Ja. Jo, vertel eens, ja, zo'n dwarsdoorsnede waarvan 125 jaar. Ja, 125 jaar. In 1899 vonden ze het ziet werden dat Chevet met oorharmonie kreeg. En onze Schuster Wechseler had zich een paar man bij neergezet. En die zijn toen de harmonie gestart met een kleine groep. En vanaf het begin is helemaal een samenwerking met de Schutserij, Michael. Harmonie kreeg instrumenten. En dan had de Michael gezegd, wanneer niet zo de straat op kent en ons naar de kerk speelt, dat worden lambertes, omdat nog geen kerk op Chevet was. Ja. Toen, en dat is toen gebeurd, dan hadden ze zelfs geld verkregen. Ja, dat waren dure dagen. Nou, dat ziet er hoor. Ja, dat waren nog zitten. Ja, en de is harmonie gegroeid en erg succesvol geweest. Jaren 30 al concoursdeelnames. Jaren 1950 zo'n predicaat koninklijk krijgen. En naar aanleiding even van het 50-jarig jubileum, wat in 49 was. Toenmalige voorzitter, dat Tij Iding, de opa van... Dat was de opa van de... Ja, Tij Iding. Ja. Die had toen die vraag gesteld, maar dat moet via de burgemeester. En zodoende kon hij voor dat predicaat in 1950 krijgen. Daar had ook een met gespeeld dat we ons in de kreeg aan opgehoven als harmonie. Dus hij ging activiteiten aan je daar. Ja, daar zijn we wel erg stoot op. Jaren 60. En Jang activiteiten wel zo dat ze op geen enkele manier die verbonden wil zien met de het nationaal socialisme. Ja. Meteen afstand van je genomen. En dat was deel de waardering voor dat predicaat. Ze kregen in combinatie met 50-jarig jubileum. En wie jongen toernooi weer dan? Nou, die harmonie die groeit en die bloeit en wordt erg succesvol. De jaren 60
Ja, superieure afdeling. Immer eerste prijs met lof door jury. Goed zich messen met bogen Ja. Ja, en dan kreeg natuurlijk ook een bepaalde leegloop. Veel beroepsmuzikanten toch afgeleverd. En het zo kort willen doen, zou ik door Harry Ries willen nemen. Die zeer lange Kulle had gespeeld en nu nog immer actief is op de trombone. Ja. En wellicht de bekendste, dat was Sjaak Meertens. De solo-clarinetist is weer bij Ja. Concertgebouworkest. En dat zijn allemaal zonen van de Philomeen. Allemaal in de Hall of Fame zo, die moeten hangen. Ja. Ja. En dat is ook zo, Natuur, die zo ze erbij. Recentelijk nog Astrid Handels op fluit en Henk Meertens, dirigent des woorden, dus van veel muzikanten. Ja, dus dat is wel een goed nest. Ja. Wat dat betreft wel, maar in de jaren 70... en worden ook liever chauffeur met dan? Ja. Vaak. Ja. In de jaren 70 in combinatie met dat de Koelsau is gegaan, is de harmonie zwaar weer gekomen. En door Martin Handels, die toen voorzitter was. Samen met de Nestor van Ooster, Wil Mennens, dat ze ook leren kennen van u. De tuba-bloeiers, die speelt nog maar vanaf 60 jaar. Die lui hadden toen dat ziet, ja, daar hoor ik nog een sneuzel. Van 14 jaar, maar 74 zijn voor bijvoorbeeld de optocht op een overvrachtwagen met 14 leden. Dus hij houdt zo wel een dieptepuntje toen. Ja, dat kan ze wel zeggen. Dan wordt opsterven nooit doet. Maar daarna had de verein zich wel gepakt. En toch maken al die vereinen dat wel met volgens mij gewoon. Ja, absoluut. Op een of andere manier, op een of ander moment. Ja, en een bepaald moment hebben we gezegd van een concours deelnames meer. Voor je leven op race. Dat hebben we toch wel duks genoeg gedaan. En het applaus van de lui, dat is eigenlijk wie de punt op het concours voor ons. Ja, dat is een bepaalde keuze die ze maakt. Niet meer al die proverij en enorm helwerken, maar ook allemaal zo gezelligheid. Ja, en in de Schweiz weer. 61 samen die al een keer naar Forli weer, naar Italië, met het zorg. Ja. Dat was toen al zeer bijzonder. Ja, de laatste race die waren naar Sint-Petersburg. Amalfi hebben we gespeeld, aan de kathedrale trappen. Ja. Sorrento en Shanghai en de Butterfly. Osnabrück. Dus, dat is niks, zou we dat chauffeur met wel kunnen. Ja. En nu 125 jaar. Ja. En dan bist u voorzitter van het jubileumcomité. Bist u ook een muzikant of niet? Nee, ik ben wel muzikant met mijn stem. Ik ben 20 jaar lid van de Lambertus. Maar ik speel verder geen instrument, maar ik ben wel een muziekliefhebber, uiteraard. Ja. En wie dat vast toch gestalte krijgen? Nou kijk, we zijn al een tijdje bezig. Hè. Dus hebben mij gevraagd een voorzitter van het jubileumcomité. Daar zitten we midden een man of 5 of 6 doorin. En door hebben we zo begonnen om eens een selectie te maken. Over het ganse jaar, dat loopt van augustus nu bis augustus van het volgend jaar. Ja. Zo gisteren trouwens begonnen. Dat is een soort feestjaar. Feestjaar. Eerst op Jonal. Ja. We zijn met een steekkoel, hebben we een barbecue voor de leden met familie en dergelijke. Hartstikke leuk, maar. Hebben we er gehouden. En dan hebben we een verdere programma dat bijvoorbeeld 7 oktober, dan is een paviljoen op de maand. Ja, 6 oktober. Ja. 6 oktober. En door is de harmonie. Ja. En ook met de Joos Meijs en het Floor Bosmans. Ja. Dus daar is dat. Dan hebben we in de december, 16 december, hebben we het kerstconcert in de Gaia Zoo. Dan hebben we in de januari warm, hebben we het programma van Knipperploem. Knipperploem, dat is door de Wingbulen in Heerlijk georganiseerd. Ja. Maar dat is de Philomeen het allemaal zeker van. Het ene uit orkest in Engelsien en de Heerlijks orkest in Engelsien. Een wonder van Heerlijk nu weer bijna. Ik ben net 10 jaar en dan moet ze wel een hongerlu. Ja, dat is echt ongelooflijk. Ja. En het programma is zeker hetzelfde. Ja. En dan hebben we in de zomer, dan moeten we nog in de precieze datum, dan kun je concert van alle jeugdharmonieën van Kerkgoor, dat georganiseerd werd,
Door zijn we aan het werken om dat dingen te krijgen. Dan hebben we op 20 juni is het volgend jaar is het galenconcert in het theater in Kerkrade. Ja. Met allemaal jonge Kerkraadse talenten die er zijn in hun optredens. En dan hebben we in de augustus een concert in de Gaia Zoo. En dat is eigenlijk met de Dixie Band, Albeumische en nog een sectie. Wir sind Spitze. Ja. Dus die 3 orkesten. Ja. En die hebben we dan in de botanische tuin. En dat is eigenlijk ook het afsluiting, het volgend jaar in augustus. Dan hebben we eigenlijk over dat ganse jubileumjaar een prachtig programma. Nou, daar ben je wel even mee bezig dan, mensen. Ja. Dat, wel eens ik studeer allemaal. Ja, dus daar zijn we ook wel trots op dat we dat programma hand kunnen neerzetten. Dat kost ook wel behoorlijk het geld. Hè. Dus, maar goed, we hebben ook voldoende sponsoren wat dat betreft. Dus we zijn ervan overtuigd dat we dat ook financieel... Dat gaat zeker lukken. En nog leuk met dat ze die jongen erbij had. Ja. Dat ze zo'n jeugdorkest voor al die angerkorps. En dat ze dan één groot Kerkraadse jeugdorkest op de precies. Kies. Dat is de bedoeling. Ja. Hartstikke goed. Ja, dat is de bedoeling. Dus ik ben benieuwd. Ik wist bouw zeker dat versteer komen. Ik wist het enige wat zeker. Ja. Ergens, alvast veel plezier. Veel kaartverkoop. Veel succes met het korps sowieso. En zo'n jubileum weer gewenst. Zonder hij wordt. Gaat zeker lukken. Hartstikke dank. Dankjewel. Dank je. Dank je. Wer kent er maar niet in Egelser? Ik denk, ja, de ringen weet dat door de schöne maand is hier samstig van 8 bis 5 volgens mij. De ganze daarbouw en of misschien nog niet, nou dan gaan we natuurlijk een onderwerp wat Jedderingen zal aanspreken, want na deze uitzending heet Jedderingen, Jedderen samstig, naar Egels op de maat. En wij kunnen ze noteren, nou ik ga even het rijtje af. Dat is Jack Schilder, eigenaar van Jaap de Volendammer. Het is ook wel leuk om te vertellen waarom dat ze nu Jack heet en dan eigenaar is van de Jaap de Volendammer. En daarna gaan we nog, ik ga het even goed zeggen, Saskia de Vries. En dat is een groente- en fruitzaak. Ja. En we gaan er Ron Moors en dat is polier. Nou, een bondgezelschap en een dwarsdoorsnede over de maat Egelser en... laat ik beginnen met de dame natuurlijk. Wat maakt de maat de Egelser nu zo bijzonder? Ja, ik vind het zelf heel erg bijzonder. Gewoon dat eigenlijk, het ambacht, het stukje ambacht vind ik heel erg leuk. En dan vraag je natuurlijk wat dat precies is. Wat is er het verschil tussen in de winkelstore en op de marktstore? Het verschil, wat ik persoonlijk vind, het verschil tussen de markt en de winkel is gewoon ook de sociale contacten. Het wordt leuk geholpen, jekere ambacht heeft zijn kwaliteiten, wat gaat over het producten vertellen. Maar niet alleen de productinformatie, er wordt lekker gelachen, er wordt flauwekul gemaakt. Het is een beetje vrolijker en gezelliger wie. Ja, vind ik wel, veel socialer. Ja, ook wanneer het rent. Ook wanneer het rent, ja. En dat geldt ook voor die check of niet? Ja, ik ken namelijk ook het verschil aanwijzen, want ik ga zelf ook in de winkel op Blij. Op Blij, ja. En wenn ik het zo never eenmaal lekker kan ze me straffen, wenn ze met tegen moet zeggen van, dan moeten ze naar winkelstore. Want dat is alle drie al. Dat is eng. Je kunt 1 of 2 man komen naar binnen, maar op de maat is het gewoon een meteen, het is een stuk vrijer. Ja. Weet ze? En het is wel winter en zomer en af en toe zijn de omstandigheden. Ja, dat is best wel moeilijk wanneer het koud is. En, ja, maar toch, ik denk dat de kinderen alle drie de hand geven. Het is een bepaalde vrijheid wat je als ondernemer hebt. Ja, absoluut. En dat is een heel prettig gevoel. En dan Egelser, want
Wat maakt dat dan speciaal dan Egels? Zijn dat ook de grensgangers, zeg maar, dat ze internationaal publiek hebben, zeker? Want probeer om onze auto te parkeren op zand. Ja, dan was gelukkig. Ja, ik denk dat het een multiculti-markt is. Ja. Mensen dat mag zeggen, ohne Dat mag ze zeggen. sommige dingen te benadelen. Een hele diverse markt. Ja, en dat is natuurlijk, het hangt op de rest, op de mate waar 4 stond, is dat dus een stuk minder. Zo bijvoorbeeld in Kerkrade is dat bouw, ja, niet. Maar door komen dus 4, 5 verschillende mensen uit verschillende landen, ook van heel ver weg. Ja. En ook nu die Oekraïners die zijn nu erbij komen, die wat ze niet verstaan, maar dus als ze er een weg moeten vinden om met hun in gesprek te komen om iets te verkopen. En dat is wel af en toe een uitdaging om dat zo te doen. Maar dat maakt het wel leuk. En het is het zijn nog lui die wel andere dingen kopen, die wat van normaal gesproken door de weg verkopen. Vis, veel groente, fruit en daar komen we dan rond. Poliersbedrijf. Ja, de heentje op tomaat, ja. Ja, poliersbedrijven zijn ook niet meer zo dik gezaaid hoor. Bijna niet meer, denk ik. Nee. Vengmans in de winkel, wat ze nog eruit kent. Ik denk dat van Limburg nog maar 2 of 3 echte collega's aan het vuren doen. Ja. Of een gegrild eentje, maar geen frisse aan meer. Nee. En dan moeten we met dicht zien. Ja, hoop het wel, ja. Ja. En bist er ook een marktkoopman, zeg maar, in harde nieren? Ja, ik denk... Dat ze zelfs fruit op maken. Ja. Ik stond eigenlijk iedere dag met plezier op. We stonden bijna alle dagen op tomaten. Dus elke dag anders? Ja, niet alle dag. Ja. Maar 4 dagen op tomaat, ja, die doe ik echt met plezier. Ja. En ja, dus dat waarschijnlijk een dom vraag, maar wanneer ik dat dan immer zien, dan denk ik, dat opkomen en dat afbouwen en dat inladen en dat met die kaarvaren. Het is ook allemaal, het is veel werk, maar dan deze het keer. Ja. We verdunnen het super keer en dat zal voor ons alle 3 gelden. We hadden allemaal, hun aan het vulwerk, 4 aan het vulwerk. Ja, maar dat is, kijk in de winkel, dan zetten ze alles in de koeling of in iets wat en dan sluiten ze af en dan, Maar dus, wie van net al zei, op tomaten, het is leuk met de lui. Ja. De wisselwerking met die klanten. Ja. Ja, dat is gewoon het leukste wat er is. Ja, en van gaat je hoe het allemaal in Egels, de diversiteit, ook de verschillende, hoe verschillende landen wat daar beneden kunnen, die ook inmiddels in Nederland wonen. Had die nog een speciale vragen aan die of zo? Ja, voor dan, de halal kip erbij. Ja. En we hadden kippentienen voor de Aziatische Oh, lui. natuurlijk, ja. En wat is een halal kip, wat is het verschil dan? Eigenlijk niks. Dat is alleen dan, dat is door de priester van hun, ik weet niet hoe dat precies heet, dat is bij het slagproces erbij. Ja, precies. Dus ja, daar is niks anders aan. Nee. Ik denk dat bijna alles tegenwoordig halal is, maar omdat voor de hele bevolking loopt door elkaar heen. Ja. Godzijdank. Ja, maar dan kunnen ze het wel aanbieden. Ja. En dan is er tomaatvuur dan. Ja. En ook voor de meer Aziatische onderdelen van de kip. Huh? Ja, dat had je wel. Ja, nou ja, dat is zo. Dat is, ja. Ik vind het wel leuk. Ik vind het Jans ook leuk. Ik ken zelf een familie die dat eisen. Dus voor mij is het niet zo Jans wie van de werkelijkheid. Dus, maar dan zie je het niet daarvoor liggen. Nee, dat klopt. En dat is, en er zijn culturen die eisen alles. Ja, en dat is een egels. Ik denk dat ze een egels alles in groente en fruit, in vis of een kip. Ja, het groente en fruit is nog een speciale... ja, daar geeft het zeker op in, ja. Ja. Ik bedoel, veel aubergines wat verkocht werden, courgette, pepers, massaal. Massaal zelfs? Massaal, ja, is ongelooflijk. Bieten, dat ze denkt van ja. Maar het zijn ook nog de lieden wat echt koken en het nog gewoon met de kilo's metnemen. En echt doorstond voor de frisse producten en ja. Dus zeg maar wat de Nederlandse keuken niet had, dat wordt nu wel massaal op de markt gehaald. Ja, natuurlijk. Ja, absoluut. Ja, dat is toch een rijkdom dem voor handje krijgen door de jaren. Meerdere soorten knoflook en... het werd al veel gebreuzeld, maar het had al veel jouw hier hoor. Absoluut, Ja. absoluut. Ja, zo. Ja. Maar dat breuzelen is ook leuk. Ja, natuurlijk. Dat duurt al een beetje. Dat is Maar, meer. oké. Nou ja, ik hoop dat jij er in bent dat ziet. De volgende keer nog maat en ik het zo kunt. Ja. Of een keer ook natuurlijk, want dat zullen in ieder geval allebei al. Hè.
En hoop ik dat voor stof laat zien. Veel succes allemaal. Ja, dankjewel. Dankjewel. En schön dat zeg maar, zo enthousiast had verteld over wie leuk het is om marktkoopman of koopvrouw te zien. Bedankt dat hij was. Ja, dankjewel. Dankjewel. ...40 jaar popmuziek Kirchhoff. En 40 jaar stichting popmuziek Kirchhoff. Bij wie gaan er dus de pijlers van die stichting... ...en misschien nog wel van de popmuziek in Kirchhoff... ...Henk Gering en Jo Jansen. Jo en Henk. Ja, Welkom. Dag Ver. dag waar. Wat zou je nou met beginnen, wenn er zo zeggen, nou, dat is zo'n schöne aftrap voor. 1981, zou ik beginnen? Deugd doe maar meer. 1981, toen werkte ik als ambtenaar bij de afdeling cultuur en onderwijs van de gemeente Kerkrade. En daar heb ik veel ziet om je te bedenken. Daar is eigenlijk het idee ontstaan voor gemeenschappelijke oefenruimtes. En 3 jaar later, nee 2 jaar later, 3 jaar later, was dat realiteit. Met dank aan wethouder Bok. Ja, dat hoor ik op. En toen hebben we voor 15.000 gulden meng ik gekregen. Subsidie. Aan subsidie? Om de ruimtes in Drieviegelstraat op te knappen. Dat hebben we allemaal zelf gedaan. Ik vulde het glas gewoon nu nog, verschrikkelijk. En wat apparatuur te kopen. En toen hebben we er gerepeteerd. En dan mocht ik hem overnemen. En toen? Ja, en daar zijn we op blijven zitten, Pis. Wordt ze ook ambtenaar bij de gemeente? Nee, ik ben vrijwilliger. Ja. Ik ben maar 1 jaar Ik ambtenaar ben door geweest. jongens eruit komen, weet je, zo bij met een blauwe mondig. Maar wel een muzikus. Ja, ik speel het gitaar, ja. Gitaar, allebei. Ja, ja, basgitaar, ik gitaar. Ja. Maar, ja, weet niet, is het je werd, 2000, boah. Ja, wanneer het nu 40 jaar besteedt, dan is het... Ja, althans, de stichting niet, maar wel... Dat heette toen een muziekcollectief. ja, het was Muziekcollectief Kerkrade. muziekcollectief Kerkrade, weet je. En die jaren moet dat nog met een kaars. Yes. Genau. En dat had zich zo al die jaren zo doorgetrokken, Ja. snap ze? En toen zitten we dus op die 40 jaar. Ja, en wat is dan, zeg maar... Verzond in principe toen je geruid Ja. vanaf de Drieviegelstraat. Van 1 ruimte naar 2 ruimtes. Ja. Ja, en dan zijn we naar de campus moeten verhuizen toen dat ziet. Omdat het Ja. gebouw, dat jongt hele vlakte. Ja, dan zijn we naar de campus eruit gekomen Ja, in 2000, vanaf 2006. Wie de campus toen geopend is. Ja, en de jonge Torfout. En de jongen tof oud, en dan moeten we de Overroes en dan zijn we door het Janse Parkstad. Ja, meandert. Ja, je meandert, ja, van Hoensbroek, Hele Hei, Ja. de Oude Hoedkerk en de Helus. Ja. Nou, volg je Nou. Oh, wel gemütlich. het was wel gemütlich. En nu werd in het flexieforum terug. En toen verzond dus met 2 oefenruimtes zo goed gegaan en met 5 oefenruimtes terugkomen. En dit is momenteel de grootste oefenlocatie van Limburg. Hoeveel bands? Er zitten er 40 vast te repeteren. Serieus? Dus je aan de vaste blokken. En het zeng die komen incidenteel even binnen. Want zijn repetitie nu die gaan. Ja, dus dan kan ze die ruimte incidenteel huren, Dat kan. structureel. Ja, structureel zit wel, ik moet zeggen door de weg, dat zit allemaal knapje vol. Ja. En de kent allemaal die bands, kent ze dus zie je, op ons jubileumfeest. Ja, kijk, precies. dat Ja. wel wat dat nu wisten dan. Ja, van binnen we hadden dus een jubileumweekend. Ja. En dan beginnen we dus op de 20e met. Dan speel je een band van de oefenruimte, Ruby Musken, het Larissa en dan maar nog Problem. En als afsluiter aan van dan weer zijn Dus een fietsen. fietsen. En de dag daarna spelen
ongeveer alle bands die bij ons repeteren op ene dag. Dus wat ze een... Nou, ja, alleen dat gaat niet lukken. Dit werd wel een uitdaging, moet ik zeggen. Kijk, van de 19 bands, die willen alle 19 spelen. En die spelen dus van 12 uur. En ik had ook nog puntjes gezet, want we wisten niet wie vlot dat allemaal gaat. Maar het is wel intro, iedere band speelt een half uur. Ja, nou ja. Weet je, een hoorstand, dat is het doen. Maar het zijn wel 19 bands, dus 19 keer op En de muziek is van alles. van alles natuurlijk. Van alles. Het is van jong tot oud, wat zeg maar, bij ons ook gerepeteerd. Wat een fantastische punkband vind ik zelf. Ja, ja, absoluut. Ja. Ja, maar ja, alle nieuwe bands die zijn wat tot op zit. Maar aan het popmuziek, hoor. Dus niet, en wat in de slager zingt. Niet dat we weten. Nou, jawel. Serieus? Ja, ja, daar niet bij. Maar van ja, het hangt ook nog volgens mij. Dat had ze mij nooit verteld, Henk. Nee. En de slagerzanger erbij halen, wel. Want toch wisten we dat is dan wel. Ja. Maar goed, het is een gevarieerd aanbod van alle soorten popmuziek. Dat is de bedoeling. Precies. Kijk, popmuziek is populair. Dat had niet een soort van, soort van criteria Nee. om nee. een ruimte ter beschikking te stellen. Nee. Dat maakt dus goed. Nee, iedereen is welkom, zolang we ze net blijven sloffen, valt het allemaal met. Ja. Ja. Ja, dat is het allemaal te regelen. En wat is nu, zeg maar, het hogere doel van u, wat er hinger zit? Wat voor ideeën zitten er hinger? Nou, daar zitten geen ideeën hinger. Wie ik toen nog ziet dat ze eruit kwam, in dat Janse gebeuren, daar hou ik van alles weer van, dit moet je in de verloren jaar. Weet je, Een oefenruimte. een oefenruimte moet niet verloren jaar. Ja. Dat is belangrijk voor Ja. dat is belangrijk voor een stad, dat is belangrijk voor u. Ja. Dat ze ook je eigen kennen. Ja. Dat ze ook je herrie kunnen bouwen, ohne dat ze En de buren aan elkaar zitten, zeg maar. Ja. Fantastisch. Dat wordt inderdaad niet vergeten. Nee. Voor jullie Janshoven ook laten zien en de website en alles kunt. En dan wensen we u ontzettend veel plezier. De website is simpel, man. Ja, aan de hand van je zie je. Dat had ze toch gezien, hoor. Oefenruimtes.com. Ja. Je moeder kan het zien, hoor. Hey, veel plezier hoor. En proficiat alvast met de verjaardag. Ja, dankjewel. Ja. The sun shines on you, and my sight fades from view. Ooh, oh, the love I see, and can it be? Oh, the rumors are going wild. I feel so happy inside, but the words you don't say to let the butterflies stay. I know the words, or do I let go? At least it's a thing I can't control, a thing I can't control. I'm sorry, the truth stays behind those 3 words. I love you, I love you. Wish that you could feel what I feel about you. Ooh, or you catch my eye, not for real, I mean goodbye. All the rumors about us, I feel so happy inside, but the words so you don't say to let the butterflies stay. 'Cause I know the words, or do I let go? At least it's a thing I can't control, a thing I can't control. I'm sorry, the truth though stays behind those 3 words. Oh, I love
lost to your words. I couldn't think nor speak. I need to feel what's real inside. Oh baby, please, why can't you stay for a while? You're in my head, just in my file. My heart's so tight, so sore. Why would you ignore me? Now you just walked away, and I know your name might fade away today. Tomorrow I won't follow. I can't believe I let you go, even though you never know what I mean by control. The love I have for you, you always keep it cool, and you feel like a fool. Oh, now 'cause I know there are words so I can't let go. At least there's a thing I can let go, a thing I can't control. I'm sorry, the truth all stays behind those streaky words. I love you, I love you. Ooh, De evenementenkalender over de maand september staat natuurlijk bomvol. En ik ga er een paar opnemen, de rest vindt er op de website. Voor beginnen zondag de 7 september om 3 uur op een hoods, stoots op de hoods met het buurtfeest in de Abtelaan. Zondag 14 september om 11 uur op de Schützenweider Kaffenberg, Chevy met Left. De Arriva Raildag is dit jaar op de 21 september en de zondag om 11:30 bij het station. Roda speelt tegen MVV Maastricht ook op de 21 september om 4:30. Vive la Vida Run, zondag de 29 september om 10 uur vanaf de maat in Kerkhoff. Al weet je al, de hele maand september is de Monumentenmaand, open Monumentenmaand. Kijk daarvoor op de agenda van monumentenmaand.nl of op beleefkerkrade.nl/agenda. Stuur er niet erbij, meld u en verzetten u op de website. Daar kan dus mailen op beleef@kerkrade.nl. Dat worden evenementen in september. Voor jullie dan over de Monumentenmaand in Kerkhoff. En bij mij aangeschoven is Diane Haberts van de gemeente Kerkhoff. En de man met vele petten. Want, Huub Piermans, maar nu als voorzitter van de Botanische Tuin. Ja. En Diane is medewerker bij de gemeente. Bij het gemeentearchief, ja. Bij het gemeentearchief? Ja. Aha, dat is mooi. En de Monumentenmaand, want dat is een landelijk fenomeen, toch? Of niet? Of, Het is een landelijk fenomeen, ja. Dat is het tweede volle weekend van september. Ja. En probeer voor de monumenten in de schijnwerpers te zetten. In Kerkhoff. Ja, en wie van dat doen we dan? Ja, op verschillende manieren. Voorhand wandelingen, rondleidingen, open dagen. Botanische Tuin, Rolduc, Baalsbruggermolen, Lambertuskerk. Vooral een wandeling bijvoorbeeld over de Neustraat, lezingen over de Neustraat. En we doen het niet alleen op Kerkhoff, maar ook grensoverschrijdend in Herzogenrath. Ja, genau. En ik denk dat we een website hadden en straks dan kunnen we precies zien hoe het allemaal is. Er is een folder uitgekomen. Ja. En er is een website, openmonumentendag.nl en natuurlijk ook Beleef Kerkrade. Ja. Er staan alle programma-onderdelen. En het volle weekend, het laatste? Het tweede volle weekend van september, dus 14 en 15 september. Ja. Maar in Kerkhoff werden die hele maand september activiteiten georganiseerd. Aha, kijk. Ja, vooral het zo weinig aan het weekend. Omdat we toch behoorlijk willen laten zien. Ja. We hadden een hoofdmonument in Kerkhoff, want we moeten een mond hebben voor Monumentenmaand. Zelfs, Huub.
Ook in de botanische tuin, denk ik. Ja, nou, vier handen in ieder geval, dat zijn we ook stoot op dat de aftrap voor de monumentenmaand op 4 september, dat in de botanische tuin is. Ja. Ook in het kader van dat de botanische tuin 85 jaar besteedt. Dan zal er wethouder Jo Slange, die deed de opening van de monumentenmaand, maar ook gelijktijdig is dat een opening van 2 permanente exposities in de botanische tuin. Een expositie die gaat over het ontstaan en de historie van de botanische tuin. En de andere expositie gaat over de tuinarchitect John Bergmans die de tuin ontworpen had. En die werden daar ook geopend door Jo Slange en dat is eigenlijk de start van het verhaal. Nou, en aansluitend daaraan is er ook een Winseler ommetje. Ja. Dat is een soort historisch culinair aspect in het geheel. Daar werden op een aantal plekken die historisch voor de staat zijn. Dat begint in de botanische tuin met het koffie en gebak. Daarna werd gelopen naar het Vredeshofje, waar de koelamp staat. Van daaruit werd naar het mijn lunchcafé bij Relem, dus op de Casinolaan. En daar werd ook het oes gelaten, is een spreker door, etc. En vervolgens werd het afgesloten bij de Winselerhof. En door kenden de lui werd ook wat uitgebreider gegeten. En dat ommetje wat nu op 4 september is, dat is goed de lui gratis op intekenen. Dus en daar gunt jullie allemaal dat rondje lopen en komen ze eigenlijk in de botanische tuin. Ambitieus. Ja, nou. ja. Dus dat is wel. En dat is vol nu natuurlijk, of niet? Dat is helemaal volgeboekt. Ja. Nou, dat is een leuk initiatief. Een Winseler ommetje. En ziet er anders van je hebt een programma voor in de botanische tuin? Ja, nou er is in ieder geval de botanische tuin, er is de ganse mond zo'n programma, bijvoorbeeld lezingen over Engelse tuinen die ontwikkeld zijn. Ja, er zijn nog muzikale optredens gepland. Er zijn rondleidingen met gidsen door de tuin gepland. En dat allemaal dat is niet het normale programma, dat is Monumentenmaand. Dat is in de Monumentenmaand. Ja. En wat ook is, er zijn ook op alle zaterdagen, er is ook bijvoorbeeld tot nu toe, is het Samsistzau, overigens dat wellicht had dat het volgend jaar verengert. Vanaf het volgend jaar is de tuin ook het Samses op. Maar als ze onderdeel van het toeristisch aanbod van de gemeente Kerkrade wil zien, dan moeten ze niet het Samses de botanische tuin slussen. Dus dat gaat verengeren wat dat betreft. Maar goed, verzoekt nu eigenlijk met de monumentenmaand, kunnen we een aantal dingen alles op Samsige wat dat betreft testen. Oké. En die andere monumenten, die hadden natuurlijk ook hun eigen programma's in dat weekend. Die hadden verschillende weekenden, de programma's. Had ze nog een vuurbeeld? Ik ga het voorbeeld Rolduc is op die hand, de Winseler erbij, alle bewoners, huurders van het complex bieden hun eigen programma aan door. Ja, maar dat is natuurlijk enorm rijk geschakeerd aanbod in je Kerkrade. Ja, en daarom zijn het voor over jaren naar de mond, omdat er is zoveel te zien en dan wil ze ook de gelegenheid hebben om het te bekijken. Ja, dus het werd de hele mond monumenten gevierd in Kerkrade en de lui kennen nou al die monumenten, dat zit op de websites denk ik, en er zijn brochures, dus informatie vindt er overal en los ik niet ervan we houden op stapsjaar en want dat het niet zo nog schön weer is, dus waar alles voor het Kerkrade schön maakt waarom in het middelpunt staat. Schön dat hij wordt, veel succes met de monumentenmaand, veel succes ook natuurlijk met de botanische tuin in het bijzonder en dank dat hij wordt, schön. Dankjewel. Dankjewel. Zomer leefde. En een zomerlang verlangen. Je veul verwarmde, verlit, die ik vingen en schien, tussen zon en regen. In het begin van de dag. De zon komt bij oost, de lucht nog fris, wakker werden in een murriebed. De naten lengen zich, bliet ze nog, wist er niets de zomer?
En de zomer lang, die vingen er schien. Want natuurlijk, en dat niet, hing nog ook, maar we hadden nog allemaal een fantastische sportzomer in Nederland. Dat kunt je niet zo flotteren, dat alle neuhingerij kunt doen. En we hadden ook 2 Kerkraadse toptalenten aan de dus. Dat is natuurlijk erg leuk, want Beleef Kerkrade is natuurlijk niet alleen over wonen en leven en de economie, maar ook de gezondheid, wie. En daar moet ze ook aan sport doen. En dat doen voor ook allemaal. Nu van 2 top wielertalenten, dat klopt. Ja. Al zat dat van zichzelf, hoor. Dus ze had liever dat op het Hollands over, want dat is voor hen makkelijker. Dus aan tafel, Jip Franke, Wouter Toussaint, 2 Kerkraadse wielertoppers. En heren, vertel eens, waar fietsen jullie? Bij welk team? Ik fiets bij WV Schijndel, dat is een Brabants team. In Schijndel, clubteam. Mijn tweede seizoen nu, ik ben nu tweedejaars junior. Dus, Tweedejaars junior ja. ben je nu. En hoe oud ben je dan? 17, 18 jaar. 17, 18. Ja. Ja. En Wouter? Ja, van Wouter hebben we al iets meer gehoord. Hè? Ja, dat klopt. Ja. Ik fiets bij Wanty Rius Technor, dat is het opleidingsteam van Intermarché Wanty. Ja. En daar fiets ik nu sinds begin dit jaar voor. En ik ben tweedejaars belofte, dus dat is de leeftijdscategorie die van 19 tot 23 loopt. Ja, en wat belofte betekent dat je ook misschien wel professional wil worden. Ja, Of ja. niet? Ik denk dat Dat- junioren dat ook willen worden, maar Ja. belofte is echt... Dat komt wel wat dichterbij, hè? Ja, dan komt die stap heel dichtbij, ja. Ja. En als je nu... hoe is dat zo begonnen eigenlijk, dat fietsen? Poh, Met jullie? Ik weet dat ik van mijn communie een racefiets kreeg van papa en mam. En toen ging ik elke zondag eigenlijk met pap fietsen. Oh, die deden dat al? Ja, die deden het al. Die fietsen altijd wel veel toen. En toen ben ik met pap gaan fietsen en toen zei ik tegen pap, nou ik wil ook wel wedstrijden gaan rijden. Heb ik me aangemeld bij de club, TWC Masterstar was het toen. En zo ben ik eigenlijk vertrokken met wedstrijdrijden tot nu. Zo vroeg al? Ja. Maar je krijgt natuurlijk niet zomaar een fiets, een racefiets op je communie. Daar moet dus iets aan vooraf gegaan zijn. Dat betekent dus dat je vader het al deed en je het graag wilde. Ja, ik zag bijvoorbeeld het fietsen en Ja. je ziet natuurlijk de Tour op tv als klein jongetje natuurlijk en dat vind je natuurlijk mooi. En dan krijg je een racefiets en dan vind je het toch wel heel erg leuk en blijf je ermee doorgaan. Ja. Ja. En jij, Wouter, hoe ben je ooit begonnen? Hoe kwam dat? Ja, ik moet ook zeggen, als kleine jongen vond ik fietsen ook altijd al heel interessant en leuk. Ook voor mijn communie mijn eerste racefiets gekregen, alleen... ook al? Ja, alleen toen vrij snel gevallen en toen was het, je gaat of door met voetballen of fietsen. Toen doorgegaan met voetballen. En ik denk in 2020, toen corona kwam, toen kwam een beetje het voetbal stil te liggen. En toen maakte ik eigenlijk de keuze om een beetje recreatief te gaan fietsen. Mijn eerste fiets gekocht en ook toen met Jip een paar keer gaan fietsen, want die kende ik ook nog van de voetbalschool op zondagochtend vroeger. En zo ben ik eigenlijk pas in het fietsen gerold. En, Ja, eigenlijk dan wat later weer dan. Ja. Dat het wat serieuzer. Ja, wat later. Altijd Ja. gevoetbald, dus... Ja. Ja. En hoe combineer je dat dan? Hè? Want het is nog niet je dagelijkse bezigheid. Hoeveel uur besteed je dan aan fietsen per dag? Per dag, ligt eraan welke training je hebt, maar ik denk een gemiddelde trainingsweek is tussen 15 en 20 uur ongeveer. Ja. Verschilt ook een beetje per renner natuurlijk, per leeftijd, ook per wedstrijd, wat je voorbereidingen zijn natuurlijk. Geldt ook voor jou ongeveer? Ja, goed, ik ben 2 jaar ouder dan Jip, dus dan komt er weer een stapje bij en dan maak je steeds meer uren op de fiets. Dus bij mij zit het ook zo net, meestal rond boven de 20 uur. En het ligt er ook aan je koersperiode. Als het druk is, dan ga je natuurlijk wat minder trainen, wat meer koersen. En in de zomer dan train je relatief minder, maar dan ligt de intensiteit natuurlijk wat hoger. Maar Ja, precies. de winter maak je vooral de uren op de fiets om die basis op te bouwen. Ja. En als je dan zo afdaalt met 60, 70,
Harder misschien nog? Ja, dat is natuurlijk wel eng, maar als je in het peloton zit en je weet hoe het peloton werkt, dan kan er niks geks gebeuren. Kijk, als iemand uitwijkt of zo, of één keer hard rent, kijk, dan is het natuurlijk wel gevaarlijk. Maar als iedereen niks geks doet in het peloton, kan eigenlijk weinig fout gaan. Heb je er wel eens een flinke schuiver gemaakt? Wout, of niet? Ja, zeker. Ja? Ik herinner me nog een van mijn eerste koersen die ik reed in Frankrijk. Toen viel ik 2 keer in een etappe. En toen lag ik meteen in het ziekenhuis daar. Dus dat was ook leuk voor mijn ouders. Met breuken of nee, ik heb schaaf? gelukkig, ik moet afkloppen, ik heb nog nooit wat gebroken. Maar dat zal er ook wel een keer aankomen, een sleutelbeen of zo. Maar ja, daar moet je niet te veel aan denken, want dan krijg je echt wel veel angst in het peloton. Ja, goed. Moet je niet hebben? Nee, dat... Gewoon lekker op de fiets blijven. Ja. Precies. Nou, hartstikke goed. Nou ja, ik wens jullie heel veel succes verder. En nou ja, we hopen jullie ooit in het profpeloton te zien. Hè? Dan hebben we wel iets wat dat ze kerk hadden kunnen zeggen, kijk, dat is een jongen van ons. Ja, goed. Heel veel succes, bedankt voor het leuke gesprek. Ja, dankjewel. Ik ben Anja Niewira, geboren Kirchruits Meertje. En ik ben ook algemeen directeur van Visit Zuid-Limburg. We zijn vandaag bij abdij Rolduc. Heb ik helemaal in mijn hart gesloten, want ik heb hier gymnasium Rolduc gedaan als jong meisje. Toen ik jong was zaten we helemaal onder. Mijnen net dicht, grote werkloosheid. En ik denk dat er geen enkele stad op aarde is die zich zo naar boven heeft geworsteld als mijn Kerkrade. Dus ik ben daar heel trots op. Er is in Kerkrade heel veel te beleven. Kerkrade heeft een hele lange geschiedenis, dat blijkt al hier, hè, de oudste en grootste abdij van Nederland. Maar ook een rijk middeleeuws verleden, dat zie je aan alle kastelen die we hebben, een 19e eeuws verleden en dan natuurlijk de mijnhistorie. Met Schacht Nulland zoals die nog te zien is. En daarna ook de nieuwe tijd, hè, waarin Kerkrade zich opnieuw geprofileerd heeft en waarin toerisme heel zichtbaar is. Denk maar aan het Discovery Museum of Gaia Zoo. Maar ook kleine juweeltjes zoals de Botanische Tuin, waar ik heel graag kom, wat door vrijwilligers geleid wordt. We hebben nog veel meer kleine verborgen pareltjes, maar ook fantastische wandel- en fietsroutes. Wil je dat allemaal zien en ontdekken? Ga dan naar www.visitkerkrade.nl en je wordt verrast door deze bijzondere gemeente. Want waarom Neugasten is het dus natuurlijk. En het kan niet anders dat moest wel hij uit de Lukerheide zien. Want er zijn vooral de hele middag Wilma Gerards, manager regionaal expertisecentrum Korsakoff. En Rosanna Beatrice, is dat goed gesproken? Bijna, Beatrice. Beatrice op de Italiaans. Op de Italiaans, ja. En die is verpleegkundige. Van harte welkom. Ja, dankjewel. We zijn op de Lukerheide. Lukerheide is onderdeel van Meandergroep. En wie zit dat dan in zo'n beetje voor? Ja, wie zit dat in? Nou ja, Meandergroep is een grote organisatie hè, binnen de regio Parkstad. Ja. En we bieden allerlei soorten zorg. Ja. En die zorg die is in alle levensfases wat een mens ook gaat metmaken. Ja. Ik wil wel enkele noemen, dat is de thuiszorg, thuisbegeleiding, kraamzorg, etc. Maar natuurlijk ook de ouderenzorg en de zorg met wonen. En ja, daar zitten we nu ook in een locatie waar mensen ook wonen en verblijven. Ja, want jij ik kende het wel. Ja, dat denk ik ook. Zeker van naam, of jij er heen geweest, weet ik niet, maar van naam kent jij er niet. Dat denk ik ook, ja. Het uitgangspunt van Meander is, leid je eigen leven, zoveel mogelijk als thuis. En zo proberen we hier ook de zorg te organiseren. Dat mensen toch nog een stuk zelfstandigheid hebben, een stukje eigen regie, vinden we heel erg belangrijk. En dat kunnen we hier ook redelijk goed realiseren, omdat we ook een hele grote locatie zijn, waar heel veel mogelijkheden zijn. Precies. En wie kunt ze dan ze werken? Beatrice. Nee, dat is de achternaam. Dat is de achternaam. Dat is de verwarring meteen. Ja, het is ook een voornaam. Ja, is ook een voornaam. Ja, ongeveer 20 jaar geleden heb ik ook al bij Meander gewerkt. Ja.
En ook met deze doelgroep Korsakoff. Ja. Ik voelde me toen heel erg gewaardeerd. En toen ben ik ongeveer 20 jaar geleden een beetje gaan zwerven, waaronder ik ook in Italië heb gewoond. En ja, toch met wat omzwervingen weer terug hier gekomen. Ik voel weer hetzelfde, ja, hoe ik gewaardeerd word. Dezelfde aantrekkingskracht. Dezelfde aantrekkingskracht. Ja, daarbij geeft Meander me ook de mogelijkheid om een opleiding te volgen voor hbo-verpleegkundige. Naast mijn hele uitdagende baan. Dus dat is, heb ik niet lang hoeven over na te denken. Dus ook nog een aantrekkelijke werkgever. Heel erg aantrekkelijk, ja. Voor jullie. Nou, ja. Prachtig. En nu zitten we, bij het regionaal expertisecentrum Korsakoff. Het staat hier al op de banner. Wat is dat precies? Regionaal, wat dat is? Nou, we zijn eigenlijk vanaf 2022 een officieel regionaal expertisecentrum. En regionaal is dan? Regio Limburg, maar wel landelijk wel samen opgezet met andere rechts die ook in het land een regionaal expertisecentrum zijn. Nou, daar hebben we naartoe moeten werken. Het was voor mij ook de trigger om hier te komen werken in die vacature, om dit op te zetten. Dus ik ben hartstikke trots met het team dat dat gelukt is. En we leveren de zorg binnen het huis van de Lukerheide, maar we leveren ook nog zorg in Limburg door ondersteuning aan andere zorginstellingen. Dus alles wat we onze kennis willen we ook delen met andere organisaties. En we gaan nog naar organisaties toe om te kijken welke expertise dat ze nodig hebben op het gebied van Korsakoff. Ja, Korsakoff, de naam is een paar keer gevallen. In de volksmond had Veulje er wel eens van gehoord, maar wat is het eigenlijk? Kent zich het wel vertellen? Jazeker. Het syndroom van Korsakoff is een aandoening aan de hersenen door een tekort aan vitamine B1, oftewel thiamine. En dat zie je vaak bij mensen die overmatig alcohol drinken. En waarom? Die hebben vaak een slecht eetpatroon. Ik denk iedereen drinkt wel eens een biertje en waar heb je zin in? Dat is die vette hap. Dus ik denk dat is voor iedereen heel erg herkenbaar. Ja. En ja, door een tekort aan die vitamine B1 kan je een Korsakoff ontwikkelen. En ja, dat leidt onder andere tot geheugenverlies, moeite met plannen, allemaal niet overzien, moeite hebben met structuur aanbrengen. Dat is en hoe kan je ze dan helpen dan? Door die structuur aan te brengen in de dag. We hebben vaste dagprogramma's waaraan wordt gehouden. Waardoor ze eigenlijk de kwaliteit van leven omhoog gaat en ze zo lang mogelijk toch gewoon zelfstandig kunnen functioneren. Nog kunnen functioneren buiten? Zowel buiten als binnen bieden we deze zorg. Ja, precies. Ja. Precies. En heb je daar speciaal voor gekozen of niet hiervoor? Of, voor deze doelgroep? Zeker weten wat ik net ook al zei. Ja, 20 jaar geleden heb ik met deze doelgroep gewerkt. Ja. Het was nu een hele bewuste keuze om hier wat terug te komen. Omdat het, dat is gewoon heel uitdagend en afwisselend leuk werk. Ja. We hadden natuurlijk al heel lang de Lukerheide Kerkhof. Begrip ook hij en ik denk misschien 50 jaar, ik weet niet precies het jaartal dat het gebouwd wordt. Hoe ziet de toekomst zo uit? We zijn van nu over 5 jaar kijken naar. Nou ja, de toekomst is inderdaad een goede vraag. Ja. Want de toekomst is inderdaad dat we de Lukerheide gewoon herontwikkelen. Dus we zijn inderdaad met een bouwarchitect en een tuinarchitect en een projectteam aan kijken om nieuwbouw te gaan realiseren. En we nemen daar ook de cliëntenraden met en medewerkers en de buurt wordt verder geïnformeerd. En ja, alle voorbereidingen zijn in volle gang. En we willen eigenlijk een locatie die nog meer toegespitst is op onze specifieke doelgroepen. Ja. En we merken toch dat het gebouw nu wel gedateerd is. Het is een oud gebouw, wel een gezellig gebouw, maar het voldoet niet meer aan de eisen van nu. Dus, dus over een paar jaar aan het vernieuwen. Ja, Lukerheide. Ja, zeker. Ja. En daar zien we ook heel erg naar uit. Dat nieuw en anders gebouwd wordt en dat we echt kunnen gaan kijken van wat hebben we nu nodig om de mensen nog een beter gevoel te geven in dat thuis zijn, zo thuis mogelijk. Ja, precies. En dat is misschien een schoon breutje zo thuis mogelijk, want zorg is niet alleen hij ook. Nee, zorg is ook... werd ook verleend buiten de deur, of niet? Ja, dat klopt. We hebben voor de mensen met Korsakoff of een vermoeden op Korsakoff een ambulant team. Waarbij we intensieve thuisbegeleiding bieden aan deze mensen.
Daarnaast scholen we bijvoorbeeld ook thuiszorgteams, omdat het niet altijd even makkelijk is ook om een ingang te krijgen bij deze mensen, hoe ze hiermee om kunnen gaan. En we hebben een eigen dagbesteding voor deze doelgroep, het Vlijtig Liesje, waar mensen ook naartoe kunnen komen. Hier? Die is in de flat buiten de Lucaheide, de oude zusterflat. Ja, want hij zit er nu in de creatieve werkplaats. Nou ja, dat hoeft niet veel daarbij te vertellen, want dat ziet je dan natuurlijk. Hier wordt handenarbeid verricht. Ja, dat klopt. Hier wordt met hout voornamelijk gewerkt. Eigenlijk maken ze van alles, onder andere de Joep, wat hier al op tafel staat. Maar ook bijvoorbeeld met de carnaval, decoraties die neergezet kunnen worden. Met de Kerstmis, kerstartikelen. Ook op vraag kunnen ze dingetjes maken. En naast de creatieve werkplaats hebben we sinds kort het Werkes. En dat is een arbeidsmatige dagbesteding. Waar mensen bijvoorbeeld fietsen uit elkaar halen, assemblagewerk doen. En dat is sinds kort hebben we dat opgestart. En dat doen we in samenwerking met Relum en RD4. Dus en die geven ons opdrachten, waardoor dat voor dan mensen ook echt iets kunnen laten doen wat ertoe doet. Hè? Dus het is ook maatschappelijk verantwoord. En toen merken we dat mensen dat ook belangrijk vinden. Hè? Ze willen er ook toe doen. Ja. En die genieten ook van die besteding? Zeker, zeker. Ja. Het is ook altijd op vraag van bewoners zelf. Hè. We moeten natuurlijk soms ook mensen een beetje door die richting insturen. Ja. Maar wanneer ze er dan nog zijn, dan merken ze dat ze toch weer een stukje eigenwaarde krijgen. En belangrijk is dat. Ja. En het is natuurlijk, de Lucaheide is veel meer dan het REC afgekort, het Regionaal Expertisecentrum, waar wij nu zitten. Dus het zou ook wel leuk zijn als we wat kunnen zien hier. En dat kennen we. Of we kunnen wel een wandeling te maken. We gaan zeker een wandeling maken om te kijken wat het allemaal inhoudt en wie mooi dat de locatie is. Ja, precies. En, veel groen. We hebben een dierenverblijf. Dat is een grote tuin. Dat is een bos waar mensen kunnen wandelen. Weliswaar niet een heel groot bos, maar wel zo fijn dat ze als bewoner toch een stukje vrijheid voelt. Ja. En ook eigen regie. En dat is wel iets wat we belangrijk vinden. Nou, dat willen we hier zien. Ja, dus we nemen de camera mee en dan Junfer. Oké, ja, prima, dat kan. Oké. Ja, we zijn een wandeling aan het maken door de Lucaheide. En Rosanne, waar staan we nu? Waar zijn we? We zijn hier bij het Realiteit Oriëntatietrainingsbord. Oftewel ROT-bord. Dat is een mond vol. Dat is een mond vol. Ik moest ook even oefenen om het goed te zeggen, maar dat is het ROT-bord noemen wij het. En dit bord dat gebruiken we eigenlijk om structuur aan te brengen bij de mensen, omdat veel door de Korsakoff dat zelf niet kunnen. En wat staat hierop? Bijvoorbeeld wie er aan het werk is, wat er gegeten wordt. Daar kunnen ze dan ook op klikken en dan zien ze een foto, welke activiteiten er die dag zijn. Ik zal hier bijvoorbeeld een voorbeeld geven. Wat hebben we vanavond te eten? Wat hebben we vanavond te eten? Om 4:15 eten we een speklap met achterwortelen, aardappelkroket en salade. We blijven. Ja, prima. Geen probleem. En dat triggert me natuurlijk helemaal. En daar staat gewoon de ballentent. De ballentent, ja. De ballentent is een ruimte waar mensen eigenlijk kunnen ontspannen. Daar staat een biljarttafel, daar kunnen ze gamen, daar kunnen ze darten. De biljarttafel kan omgetoverd worden tot een pingpongtafel. En het allermooiste is, als wij als team wel eens een vergadering hebben, dan bouwen we het ook nog om tot vergaderruimte. Ja. Mits, dat kan natuurlijk, en er geen bewoners zijn die daar gebruik van willen maken. Last van hebben, ja. En we hebben nog een kikkertafel, waar ze ook op kunnen spelen. Dit naast de vele activiteiten die sowieso worden aangeboden. Mensen gaan sporten, er is een tuingroep in de tuin werken. Er zijn mensen die 1 keer in de maand, geloof ik, gaan ze bowlen. Er wordt en de tuin gaan we nog zien, hè? De tuin gaan we nog zien, ja, daar vertel ik dadelijk ook nog wat over. We moeten een beetje snel zijn, want anders wordt het speklapje koud. Ja, we hebben nog even zeker, dat is net 4 uur. Ja, nou ja. Dus we hebben nog heel even, ja. Oké. We staan bij het prachtig dierverblijf. We staan buiten de Lucaheide. Mooie diertjes lopen, het wandelbos voor boten voeren. Nou,
Wat gebeurt hier allemaal? Het dierenverblijf wordt in principe door al onze bewoners van de verschillende afdelingen onderhouden. Ja. Ze zijn daardoor actief bezig met onder andere de dieren voeren, de hokken schoonmaken, noem maar op. Daarnaast kunnen ze ook knuffelen met de dieren als er behoefte aan is. Ja. En het allerlaatste, misschien ook wel het allerleukste, bijvoorbeeld de eieren, die worden ook gebruikt op de afdeling om daar wat lekkers van te maken. Oh, dus die leggen genoeg eieren voor de Lucaheide? Of het voor de hele Lucaheide is, weet ik niet, maar ik denk dat dat wel eerlijk verdeeld wordt. Maar het wordt wel gebruikt? Het wordt wel gebruikt, mooi, mooi, zeker. Mooi. Daarachter ligt het beleefbos. Dat is ook helemaal door de bewoners zelf aangelegd. Daar zijn ook allemaal kleine activiteitjes. Dus een leuke wandelroute met leuke activiteitjes. Bijvoorbeeld een weermeter hangt er. Er is een boomstam waar je op kunt zitten, een lichtstoel. En ja, dat is leuk. Volgens mij hebben ze ook wel eens speurtochten erin. Dat je dingetjes kunt vinden. Is ook leuk voor als iemand bijvoorbeeld met de kleinkinderen die komen om daar een rondje te maken. Dus, natuurlijk. En de haan komt heel nieuwsgierig kijken. De haan, ja. Oké. Ja. Zo met hij in de derde jaar van de Lucaheide nemen we afscheid van de lui die vanmiddag hij te gast worden, de lui die ons hij aan het dronken heeft, personeel, de bewoners natuurlijk ook. En voor hij een geweldige leuke middag. Ja. Rosanna. Ik wil jullie ook bedanken voor de leuke middag en voor de mogelijkheid dat wij op Beleef TV mochten komen om een beetje te laten zien wat de Lucaheide tegenwoordig doet. En met name ons expertisecentrum Korsakoff. Ja, het was heel bijzonder en indrukwekkend. Dank jullie wel voor alles. Jullie bedankt. En graag tot de volgende keer bij Beleef Kerkhof Televisie. Dat is dan wel in oktober, dan is het herfst. Nu stond van heel nog lekker in de zon, dan zal het weer wat engageren. De 6 oktober zien voor u Geert terug bij Beleef Kerkhof Televisie. Had ik goed, best iets ziet. Ik ga me amuseren met de deren en een paar eierraven.